jij talent? Wij zijn Kick of Talent en we zijn op zoek naar jou. Gebruik Kick of Talent om je kwaliteiten onder de aandacht te brengen. Daar krijg jij niet alleen een kick van, maar ook je toekomstige publiek. Dus aarzel niet, meld je aan en geef je talenten een serieuze kans. En ik heb ook talent.